zoals de nevel van de aarde in de avondkoelte zijn gewaden doet en de zon de dag afsluit die de aarde met zijn warmte voedt. Zo mooi is ook de liefde Gods, die steeds in stille en zo vredige rust zijn kinderen tezamenroept en hun dan liefdevol en zegenend kust. Zijn glimlach over dit alles doet stormen en orkanen wijken en laat de druppels in het zonlicht na een regenbui als sterren prijken. Wie heeft geen oog voor al dat moois door hem in al zijn liefde gebracht? Wie kan dan nog weigeren als zijn stem weer klinkt in duistere of bange nacht? Dan wordt het licht waar eens de duisternis je leven toen zo angstig omsloot. Dan wil je leven in een fontein van eeuwig leven in plaats van eeuwige dood. Thank you.